Steun 10. Zo praat je over geld verdienen en geld uitgeven. What do you spend your money on? Waar geef jij je geld aan uit? Do you save money? Spaar je geld? She spends all her money on going out with friends. Zij geeft al haar geld uit aan uitgaan met vrienden. I spend most of my money on clothes and snacks. Ik besteed het meeste geld aan kleding en aan snacks. I buy things all the time, so I can't save any money. Ik koop altijd wel dingen, dus ik kan geen geld sparen. I don't have a job, so I'm always broke. Ik heb geen baan, dus ik ben altijd blut. I spend some money on games, but I watch my budget. Ik geef wat geld uit aan spelletjes, maar ik hou wel mijn budget in de gaten. I buy what I need, but I also save a lot of money. Ik koop wat ik nodig heb, maar ik spaar ook veel geld.